is donderdag 28 november, de dag dat. De kast haar nieuwe single van Serious Request presenteert. En de e-sigaret nou doskeerlijk blijkt voor de Soeners. En dat is het tweet net verstuurd waard. Ja, ze kennen dus echt maar die tweet, maar muziek eronder. Goejoen, mooi dat je zorgen naar bient. Miljoen het opstappen van Wie Bewieling. Een glossy oer wethouders en een nijprijs voor Frieske schreeuwers. En in uw serie Oer Wenjen op een klaai volgen we Joet een boetenmeesk. Littenmeesken, maar kom ze ben welkom. Lid ze geniertje van dat moois wat hier al hier is. Want het is voor jou heel belangrijk dat... Maar stiekem ben je alleen. Heel stiekem soms wel, ja. Ja. Maar dat kan net. Ja, wij zitten direct net alleen nog aan tafel, want aan tafel Titia Lont zei wie als burgemeester van Wieringen waar ze toch de gemeente uit haar ambt zet. En nu maakt ze een glossy dat het imago van bestuurders, ik heb dan vooral uw wethouders, opkrikken mat. Dat aanst, we beginnen met het nijs van de dag, want Wie Bewieling is opstapt als voorzitter van het stichtingsbestuur van SC Heerenveen. En Heerenveen-watcher Roelof de Vries, het bent prachtige tien voor jou, Roelof, want er gebeurt een soort als journalist. Dat moet ik net zeggen, Roelof, hè? Nou, stapt Wie Bewieling op, Ja. maar daar zit dus een heel verhaal achter. Laten we eerst maar eens even schetsen wat er ijzer onderhoorn is. Vertel eens. Nou, het is eens een bende, zo mag het wel zeggen. Dat zitten eens alle partijen. Dus dat ben eigenlijk net mij worden. Alle partijen die spreken, die zeggen, ja, het gaat om ego's, om haatjes, om eigen belangen. En dus is het eigenlijk een beetje een bende. Boeteropballen gaan heel zo meestal. Want dan heeft van de morgen aan het Beling West. Ja, ik ga maar als in contact houden, ben ik gewoon, die nemen net op. Dus het is net zo dat alle partijen willen willen. Daar gaan ze op dit tijd geen belang bij. Dus dat kind, die willen dat net niet bij matje. Wat er onderhaan is, het wie dat zelfs de revolutie, maar Robert Veenstra, die is aantreden, is er een potkaam. Toen had het stichtingsbestuur in zijn kamer. 10 meesken, maar voorzitter Wie Bewieling erbij. Die hebben toen een commissie geïnstald. Vaser en Koopmans. En die moesten de nieuwe bestuur geïnstallen. Nou had de ondernemingsrie, het personeel dus van Heerenveen had zijn. Ja, dit bestuur op deze wijze kan absoluut net. Hierbij ben wij het net maar eens. En die hadden dus een negatief adviesioen. Dat is de situatie die er op dit tijd vooruit. Dat Engelse woord, one-tier board. One-tier board, ja. Zo'n mensen die de directie farmacellen, omdat Veenstra voort is en zijn consorten. Ondernemingsrie, daar heeft toch ook een brief van gekregen. Ja. Want die schreeuwen dat dan ik vrij voel, hè, van dit willen we net. Ja. Pak de essentie er eens uit. Nou, ik ben 8 zien, maar eigenlijk alleen nog maar vol maar kritiek. Ja, daar hebben we nou de tijd voor, net voor om het al je voor te lezen. Ze zetten er soort vraagtekens bij. Ze vinden net dat het net transparant goed is. De sollicitatieprocedure in vacatures. Maar ze ben ik heel specifiek op de meesten vanuit het bestuur die er nou inkomen matten. Jelko van der Wiel moet er vastzitten worden. Maar ze vinden net dat hij communicatief goed is bij Gelieks. Ze vinden dat hij nou al de baas is en zou roeren in het bedrijf. Dat is vanzelf nogal wat. Ben Takkenburg zit hij er in de klachtencommissie, onder andere Marlut Jacobi. Daarvan zei de ondernemingsriet, ja, hij wil nou op het teren vieren, maar bij Gelieks de haatveiligheid en maar de directiesecretaresse om te praten over de takkomst, over de geerwerking te zitten tussen aanhalingstekens. Dat is vanzelf ook nogal wat. Dan hebben we nog Hans Vonk, die zei van, nou ja, die had te min ondervinding. En boven dat, hij moet dan de technische man worden, de voetbalman. Had geen ondervinding en moet nog eens een keer adviseerd worden door Foppe Haan en Riemen van der Velde. En ja, dat willen ze dus eigenlijk niet net. Dat moet verslijn worden. Dus dat is duidelijk. Ondernemers die wil net dat dat naar je directie, maar die zonmeester er komt. Ja. En dan even het verhaal van Wieling. Waarom is hij opstapt? Want hij wie de voorzitter van dus die stichting die dat regelt. Ja, hij wie er vastzitten, maar daar houdt het eigenlijk wel een beetje mee op. Hij hier namelijk nog een man zien hem. 10 man uit alle geledingen van de club, sponsoren en supporters en dergelijke. Die ziet niet in dat stichtingsbestuur, maar hier in principe alle het zien hem. Hij wil het advies van de ondernemers serieus nemen. Hij hier al een orenoptie, een oorplan, om dan ik nog iemand van Boetnaar erbij te hellen en dan te jaren maar het nieuwe bestuur alvast te implementeren. Dat woert de rest van de leden van het bestuur net. En dus had Wie Bewieling zei, ja, nou ja, als ik de enige ben die dat vindt, dan maken we op. Want hij wie de enige dus die uiteindelijk de ondernemersrie, de mensen die het werkje serieus nou. Zo mag je het eigenlijk wel stellen. Dat zien hoe zit ik dat die orenjogenmeesten er al heel lang mee bezig binnen. En ik zeg ze van, er moet nou eens een keer beslissingen naam worden en dan maar aan de gang. Want wat betekent dit nou voor het voorin van de zaak? De bal luidt nou bij het stichtingsbestuur, maar Anna Hetting gaat dus nou als vastzitten, de man van Arriva. Daar luidt de bal nou. Zij moet een beslissing nemen. Zetten we dit terug? En daar liekt het heel slim op. Ik ga weer bellen met Ben Takkenberg en Jelko van der Wiel. Die zeggen, wij willen niks zeggen, maar wij kunnen gewoon vanuit dat we gewoon de slag kennen.
Ondernemers die kunnen nog één ding doen, dat is naar de rechter te gaan. Dan komt het bij de ondernemerskamer. Ja, en dan kan het dan wel eens raar gaan, want dan komt alles op strijd te lezen. En dan weten we intussen, nou dat weten we haast al, maar weten we alles over die club. En daar wil je net beter Dan van. krijg je nog een paar leuke weekends, mooi 16 meter. Tietje Lont, want we kunnen je het sluit feilloos op elkaar rond. Wie bewilling het net, de mooiste weekend van zijn leven. Sodemieter in het Fries Alsterrenbestuur. Nou, dit stapt hij op. Jou komt in je functie op, hè. Voor die bestuurders zie ik je nog een plakje van ze. Gaat echt om imago. Ja. Heeft die man een paar doekjes oproen of hoe zit dat? Nou, misschien niet er überhaupt net om beginnen, maar denk ik dan. Want je zult wel een profielschets of je wordt vragen, dus je voel je vereerd. Maar als die klus zo ingewikkeld is, dan is de vraag van help je jezelf er mooi en help je de club er mooi verder. Nou, beide net in dit geval. Maar denk opstappen, ik, jou weet dat zelfs ook. Ja. Hè? Je hebt ook, toen je in Wieringen burgemeester was, moesten je, nou ja, de Riewoe net maar je verder. Ja. Wat doet dat mooi? Had je ergens uitstappen moeten omdat het net verder gaat? Nou ja, van jezelf is het natuurlijk best lastig. Maar in mijn geval ik misschien net de Wieringen beginnen moeten, omdat er wel een profielschets wie je werk heel goed bij paste en ik een leuke gemeente rieën. Maar het probleem ligt vooral bestuurlijk in gemeentehuis en dat weer mij net verteld. Dus het is altijd ingewikkelder. Ja, het is ingewikkeld. Het onderwettenprofiel heet dat. Maar je hebt er wel een soort van leren. Dat is Absoluut, mooi in het leven. Je leert het toch absoluut. altijd weer van flaters. Ja. Ik zit met jou hebben over de glossy die er komt van wethouders. Ja, fascinerend. Want ik heb een beeld bij wethouders. Ik heb er honderden, dus Roelof doe ik wel, honderden van die mensen van de microfoon. Ja. En dit beeld heb ik ervan. Ik heb even een zien. Het college vindt dit een constructief voorstel. In het college een besluit ingenomen, social return. Ik denk dat die het beste weten hoe het erheen leidt. Nou, de boel is wel onderzocht, alles is wel in kaart gebracht. In de eerste inventarisatie die we al vorig jaar dienen hebben. Alleen niet eenzijdig steeds die afspraken niet nakomen. Daar zijn we niet van gediend. En dat is in het belang, denk ik, van en de jeugd en de horeca en van de samenleving. Ja, die vrouw ken ik er even bij. Ja, dat is mijn beeld van wethouders. Ja, ik weet net hoe ik het omschreeuwen had. Omdat Chris zei, maar binnen net al die de meest sprankelende persoonlijkheden, vind ik. Hoe zit jou erin? Nou, ik ben heel hardwerkende politieke ambtsdragers in een kwetsbare positie. En ze zetten zich over het algemeen met hart en ziel in voor de publieke zaak. En het is mooi dat mensen dat wel willen. Ja, maar het imago, want daar draait het om, hè? Ja. Wat is het imago op de stuit? Als in de kranten komen is toch vaak mooi problemen en schandalen en integriteitskwesties. Dus het imago in de kranten is vaak net al te best. Terwijl een heel soort het hartstikke goede doggen, maar dat komt dan weer net in de kranten. Dus het is gewoon heel erg spietig. En hoe kun je zo'n glossy, want dat wordt het. En je ziet trouwens op de schermen een keer waarsnijden wat zien laten van hoe die glossy erin zit. Want er zitten een paar aspecten in. Ja, jouw eindtips om wethouders. Van nou, kom sa de tietrof, zou je een leuke wethouder. Wat is nou één tip in die glossy waarvan je zegt, ja, daar zoek ik zelf in mijn tiet een soort van honden. Nou, sowieso vitaliteit komt er ook in. Er zijn heel veel wethouders die roofbouw plegen op haarzelf. En dan mogen ze 's nachts nog het vlees snijden, om het zo maar te zeggen. Dus toch wel belangrijk dat je aandacht houdt ook voor je gezin en je vitaliteit. Want het is natuurlijk schande als je een vrouw hier thuis komt te zitten en opeens een burn-out hebben of wat dan ook. Of dat je puberzoon zegt, nou, ik hoef je nou ook niet met te schermen, dan wie is er nooit. Dus dat is wel heel erg wichtig om daar aandacht aan te besteden. Ik denk dat wel eens. Ze zijn altijd overal bij. Ze gaan de lintjes knippen. En ze krijgen alles heel is belangrijk. Want wat is er al, voor de mensen die net goed weten wat een wethouder doet, ik hoef je echt net uit te lezen, maar die zitten altijd tussen een Rie en het college zit zij in. Ja. En hun partij ook nog. Ja. Hoe zwier is dat? Kun je dat uitlezen? Het is schaken op meerdere borden, om het zo maar te zeggen. Dus je hebt een fractie die beneemt je, maar er zit natuurlijk ook in een college van B&W, hartstikke met burgers, ondernemers, organisaties. Dus maar constant skeerkelen. En dat is een van de kwaliteiten van een wethouder, om heel snel te analyseren en te skeerkelen. Ja. Nou komt die glossy erin, die komt in februari. Ik denk op Valentijnsdag. Mooi dag. Prachtig. Ja. Want was er wat genoeg aan de leefde trouwens, de wethouders? Dat heb ik nooit onderzocht. Misschien een leuk item voor je. Maar... Ja, dat zeggen we wel eens filmpjes over kinderen. Maar dan even een paar luchtige feitjes in het bed. Hè? Wat komt er steen? De vlekkentips. Wat is dat, vlekkentips? Nou ja, dat is gewoon grappig. Je bent zo druk bezig en je maakt nog al je recepties en er gebeurt nog wel eens wat. Ik heb bijvoorbeeld eerst de kiwizooi moest ik in ontvangst nemen op Wieringen. Nou, ik ging het eens lezen in de kofferbak. Dus daar stier je op een keer in het veld. Dat ben je voor die tips. Dat is gewoon leuk. Maar of een skin bus groentje mooi? Nou, echt handig. Of een extra set panties dat je ze ergens hing in blauwen. Dus ja, is handig. Ja. Dus ze komen nou bij 4.000 van die wethouders komen ze binnen in dit blad. Maar als het imago zo min is, waarom
Maar krijgen wij zo'n blad net? Zo kennen, maar ja, dan moeten er meer financiers komen om het nog groter te verspreiden. En het is natuurlijk ook belangrijk, bijvoorbeeld een P&O-functionaris van een gemeentehuis, dat die ook een zo'n blad krijgt. Want die willen ook heel graag de wethouders wel wat steunen. Maar die weet ik vaak net van wat het precies inhoudt, omdat het aparte functies binnen. Is het grote probleem net vaak dat die wethouders net eerlijk binnen? Dat de meesten thuis ik was iets hebben van, ik weet niet of we deze man wel serieus nemen, maar dat heb ik een gevoel wel. Dus dat ze altijd tussen al die partijen niet zitten. Nou ja, je bent natuurlijk net echt de volksvertegenwoordiger, want je zit in het college van B&W. Dus je maakt natuurlijk maar het college, maakt je zaken van. Maar je zit er eigenlijk ook wel namens een partij en dat is natuurlijk heel lastig. Nou, neem het voorbeeld van Aardsuiker, Jereveen. Man stuurt een mailtje, ja, we blijven even bij Jereveen, dat is net al niet perfect. Die stuurt een mailtje terug, komt bij zijn fractie en vervolgens wordt hij op non-actief steld. Wat zou dat over het functioneren van hem? En hoe kun je hem helpen? In het algemeen, die casus ging ik nou net op in, maar in het algemeen is het natuurlijk wel zo, er kan gewoon een bananenschil op die paard komen en dat ben een heel soort. Maar dat wil net zeggen dat je dan in totaliteit net een goede wethouder binnen. Dus in die zin vind ik het echt wel heel erg kwetsbaar. En zeker in het dualisme. Het is echt wel een aanrekkencultuur. Er hoeft maar wat te gebeuren. Nou ja, dan maakt een barbecue moet hangen. Nou, dan is het vaak de wethouder die het dan voortmaakt. Ja, maar je zegt echt wel. En dat vind ik vooral wel storend dat ik zeg naar democratie. Er wordt inkezen van een gemeentebelangenpartij. Ik neem maar hier. Misschien heeft die persoon wel nergens voor studeerd. Maar die wordt wel als wethouder kiezen. Hij hoeft helemaal net op zijn kwaliteiten beoordeeld te worden. Net puur omdat zijn partij heen komt. Maar ja, goed, er is ook net een opleiding voor. En heel soort wethouders worden net echt goed inwerken. Je krijgt het Sierenbosk en Blommen en hoppatee, dan zit je achter je bureau en nou, doe het maar. En als Piketje is en er gebeurt een ramp, nou, dan mag je even weten wat het waar was. Maar toen jullie verplaats je wel, omdat er toch een opleiding volle betere inwerkprogramma en coaching voor beginnende wethouders. Want als je op B&W hebt, dan denk je, hoe maakt het morgen? Het is toch fijn als je even in een belly kist van, goh, hoe zit ik dat morgen aanpakken? Maar ja, je door je soms net eens kwetsbaar op te stellen. Want je bent het en opeens denk je, goh, ik maak het echt goed van. Okay. En die glossy, die zal er dus bij helpen. In februari dan is hij dus te vinden op de gemeentehuizen. En misschien nog breder, ja. Okay. Nou, tegen dank voor je verhaal en analyses. Het loon is wierd en zwart en de loft is wierd en gries. November is net bepaald de meest fleurige maand van het jaar uit je aan de boet moet zeggen. En zeker net als je dan, zoals ik, nog in het noorden van de provincie zit, in de Klaaistreek. Cameraman Jan Benslieman en verslagjouwer Bart Kingma lutsen de lezerszoon en doeken de depressie in op ziek naar de treest van de natuur in deze tijd van het jaar. In november wordt het stil boeten. De graaidvogels zijn voort, het vee is op stal, boeren zijn klaar, mensen blijven binnen. Nie in de oors viel die beklemming zo sterk als op de klaai. Het bouwloon onder de zeediek. De rijkdom is van het veld. De ierde is verwurrend naar een zwart-grieze nere vlakte dat wien en slagrein het gemoed gieselje. Geen bos komt te schooljen. Geen eeuwig groen gas als treest. Hoe houdt een mens het hier uit? Binnen de dik houden mensen elkaar vast. Boetendiks laten vogels elkaar vrij. Daar is het avontuur. Vogels vliegen voort als het ze net bevalt. Mensen blijven. Zelfs als het net meer hoeft. Zelfs als een goed pensioen de vrijheid jouwt om jouw werkgebied achter jou te laten, maar de leefde voor de schepping jou biedt. Waarom komen jou hier nog? Ja, dit gebied, dat liet mij nooit weer los. Ik ga hier maar heel soort nog werken, maar het landschap, de sfeer, ja, de eilanden op de horizon en al die vogels met name, dat blijft zo fascinerend voor mij. Ik mat je nou dan hennen en ik mat het weer even proeven en roeken en jaren. Maar nou zitten we hier binnen juist. Ja, en toch, ik vind het nou minstens zo mooi als in een maaitijd. Mooi waar is vanzelf altijd mooi. Maar de jest met zijn kleuren, maar de sfeer,
Maar al die vogels die je dan boetendieks binnen, die het onderwijs binnen van Noord naar Zuid, of je zelfs overwinteren, dat jou het zoveel extra's. Dat ja, je mat hierheen, het veld ropt, zei men dan, maar dat is ik letterlijk het geval hier wat boetendieks zo'n keer. Maar je bent taskager, joh. Jij er net bij. Ik ben taskager, ik keer er net bij en toch viel ik mij een onderdeel van. Ik zie naar de vogels en ik bewonder je ze in al hun vormen en tekeningen en kleur en hoe ze leven. Maar ik vind het genoeg. Als taskager viel ik mij heel tevreden. Als Albert Verweda in het Noorderleeg verschijnt, komt de zinnen zuiver vanzelfs van het lucht. Als de rob van een lokvogel wil hij de mensen wel naar het gebied tasjongen, zodat ze massaal beleven kennen wat hij vielt. Als er alleenig is. Littenmisken, maar komen ze bij welkom. Lid ze geniertje van dat moois wat hier al hier is. Want het is vanzelf heel belangrijk dat... Maar stiekem ben je al alleenig. Heel stiekem soms wel, ja. Ja. Maar dat kan net. En het is hier meestal rustig. Het zijn de vogels. Misschien ben je net enthousiast genoeg. En dat zou best wezen kunnen. Nou, dan maak ik er nog een schepje op. Ja, uitgangstip. Had je een racefiets hebben, de Wannenstreek. Ja, ik krijg wel wat drek op mijn knibbels, maar het is prachtig. Sneutemoor. Altijd wel even fietsen. Ja, goed nice voor Frieske schreeuwers. En voor u een primeur, want er komt een nieuwe prijs voor debuterende roman- en poëzijschreeuwers. Van Takemir hoor, maakt ze kans op de Douwe Tamminga-prijs. En dit is in het Lippenroppen om schreeuwers te stimuleren met het Friesk ondergang te gaan. Aan tafel Uitjouwer en vaste gast Steven Sterk en een van de initiatiefnemers schreeuwer Willem Verf. Welkom heren aan tafel. Verf, ja, jou hebt het initiatief na de Mayo. Ik beginnen maar te vertellen waarom we dit nodig hebben. Nou, ik had het initiatief allereerst net alleen nog naam. Ik ben vastzitter van het FLMD, het Fries Letterkundig Museum en Documentatiecentrum. Dat besteedt op mezelf net meer, maar wij, dat is ook geen interessant. Maar als bestuur beheren wij wel een aantal fondsen en daarmee stimuleren wij nieuwe ontwikkelingen in de Friese literatuur, maar ook wel eens bibliophile uitjeften en dat soort dingen. En nou doet de provincie dus ophouden met de debutantenprijs. Verrescuurprijs. Ja, kan bij u het peteren van Kim Wijderek wat in dwaan. We hoeven natuurlijk net alleen nog maar uw klassieke subsidierol te vervullen. Hè. We hebben verschillende legaten, dus Yield, misschien mij u zeggen wel Jeft Noor. Maar het grootste legaat wat we hebben is van Douwe Tamminga. En dat weer dus voor ons de aanleiding om te zeggen van nou, wij willen in dat gat springen. Dat wil net zeggen dat we goed vinden dat de provincie ermee ophouden is. Dat we heel wat door dat hier net maken. Maar wij kunnen dus vanuit de fondsen die wij beheren, kunnen we zijn prijs instellen. En, dus elk die het nou thuis zit en wat ik wil een paar feitjes even op tafel hebben, elk die het nou thuis zit achter de computer en die denkt ik heb een geweldig roman in het Nederlands, ik kan hem nog gauw vertalen naar het Fries. Maar als je dan komt, hoe werkt het? Nou, dan moet er dat er net bij zijn, in alle geval. Maar nou ja, dat gaat over boeken onder mij 2013, dus dat mag toch heel raar. En echte debutant, hè? Want Verrescuren wie dat wel eens een kritiekpunt, hè? Van waar is nou debutant of net? Of... Ja, ik was debutant, wij zijn in verschillende genres. Ik was zelfs de eerste prijswinnaar en ik kreeg hem van mijn tweede boek. Ja, apart dus. Omdat dat we een kwart verhaal, dat we dan een oorgenre als romans. Nou, dat doen we net. We hebben twee verschillende genres, dat is proza en poëzie. Steven Sterk, Uitjouwer. Ik weet het, hoe stond je hierin? Ja, zo, het is voor een eer met Friese schreeuw. Het is prachtig dat je een percent krijgt. Dan kun je op vakantie naar Limburg. Zat Willem ja, dat heeft jou die in, maar dat op vakantie in Limburg. Ja, dat niet je fjouwen. Dat weer per 100 euro. Dan kun je nou naar Vlaanderen, dan kun je een beetje verder. Dus het is prachtig, want er is altijd jermoer in die schreeuwerij. En zeker met debutant. En het is natuurlijk altijd wel de vraag wat het effect is van de prijs. Nee, maar op dan na je prijs, dan mag je toch als Uitjouwer echt denken van bliksem, mooi. Er gebeurt weer wat. Maar wat de vraag is dan als het mooi is, wat is dan het effect? Het effect op de verkoop van de boeken of het effect op de schreeuwerij? Nou, ik ben daar net zo heel enthousiast over. Ik denk dat het effect hier behind is. De verkoopcijfers, dat is altijd een mooie prijs. Dat is altijd de mooiste prijs die er is. Maar je wil het toch herkennen? Dat maakt het jou teleurstellen. Tenminste, in mijn eigen ondervinding weet dat we doen
ondertussen in de volontairprintingen, maar doe een van mijn minst verkochte boeken werd ik die prijs verkregen. Maar de ik denk dat prijs het er net belangrijkste effect is, dat haast het effect voor het publiek. En de debat wat. En we willen ook wat extra, we willen net alleen nog durven receptie of zo. We willen dat ik mij wat extra tam eromheen het doen. We willen ook ondersluiten bij het Fries Street Festival ermee. Dus het feit dat er om die Friese literatuur heen wat te beleven is heel belangrijk. En voor die schreeuwers, ik denk, als Nijgeest het rietje prijswinners van de Ferris Curenprijs tradieren heen, dat zijn al die mensen die zijn belutsom bij die literatuur. Ja. Zelfschreeuwen, recensies. Zullen we eens even naar die schreeuwers staan? Want wij hebben bij de Schreeuwers West om te jaren. Wat vind jij überhaupt van hun prijs? Ik ben benieuwd. En nee, ik ben net begonnen met schreeuwen om te denken van ik ben een dikke vette prijs. Nee. Maar als het hem best? Als ik hem ben en dat ik dan dat ik opjong ben voor een bepaalde prijs, dan is het natuurlijk wel leuk dat je denkt van nou, misschien is dat wat. Maar als het net zo is, dan lees ik direct niet wekker van. Nee. Maar het zal wel mooi uitkomen. Het zal heel mooi uitkomen. Ja, maar ja, wie wil nog net een prijs winnen? Dus dan... Als ik nooit een prijs winnen zou, dan zou ik net ophouden te schreeuwen. Nee, en als ze nou in principe alle prijzen afschaffen zouden, net dat ik daarvoor ben, maar dan zou ik wel trots schreeuwen. Zo, dat is dit voorop. Als ik hem krijg, dan zoek ik hem net weigeren. Zij is het dan ik wel weer. Maar het is net een einddoel. Elsen hier in dit grote die wil een prijs winnen, dat doe je toch voor. Dat is de erkenning. Dus een prijs winnen, ja zeker. Welke prijs zou je graag winnen willen? Nou ja, misschien dan ooit nog eens de Giesbert-Jaapksprijs. Maar dat hoort eerst nog niet. Ik ben eerst nog een legio horen die dat mee verdienen gaat. Dus, Op mensen dat heel graag willen, zo'n prijs, dan vind ik het fantastisch dat ze hem winnen. En van mezelf, ja, ik ken daar net zo volle mee, maar dat type waardering. Ik zou het mooi vinden dat er als die investering die dat trokje, zo'n investering in het literair klimaat, maar ik zou dat misschien liever in de vorm van hele mooie boeken of een stimulans van multimedialiteit. Dat er gewoon echt kwaliteit ontstaat. En ik leer net dat een prijs direct bijdraagt aan die kwaliteit van het werk. Sterker nog, ik denk dat er misschien wel wat verlend gaat. Want sommige mensen kunst je het net over dat type belening. Ik vind gewoon dat er een programma komt met live uit Tresor, maar de boekenprijzen van het beste boek van het jaar, het beste jeugdboek, het beste gedicht van het jaar. Maak je daar een show omheen, door de Friese Nationale Dicté erbij, zet het wat meer in je merken. Dus dat is echt, denk ik dat kan. Ik zeg je 2 man scoort zien van ja, dat klopt. Do bij Grietje, Jo bij de laatste. Wat zou er nou gebeuren met de Neversdij? Want uiteindelijk willen we dat boek bij de mensen op het nakastje krijgen. Maar deze prijs beroeken, wat zei het Grietje Schraaf, die oorman, marketing voor de marketing. Dit is een reden gewoon om het goed uit te pakken. Dan heeft het een functie, het een extra functie. Het is leuk voor de schroer die het bent, maar dat is ook voor het Friese boek. Dus dit moet uitpakken. Dus op een sexy manier moest te brengen. Ja, daar heeft het wat om. Maar beduidt hij dan nu lang omlet bij mij of bij de joggers op het nachtkastje? Als ze winnen? Dat is net zijn, maar dat hoop je dan al. Denk je wat? Ja, ik denk het wel. En wij zullen ook, dat is een essentieel onderdeel van ons plan, wij zullen er dus ook spul omheen een beetje, programma's, dingen. Ja, bijzondere dingen. En daar had dus de Friese schreeuwerij ook griezelig verlet van. Het maakt net een lietse rondje bijheen blijven van, ja, mensen die elkaar daarin bevestigen. Dus ik denk dat, maar alle respect voor Grietje Schaaf, maar dat zit ze te beheen. Als het alleen nog vanuit het perspectief is van, schreeuwt die schreeuwer omdat er een prijs winnen kan. Nee, het goed is net. Dan wilde ik graag een boek schreeuwen. En dan kun je ook nog altijd als eerste winnaar van de Ferris Curenprijs in zo'n programma onderskomen. En ze vindt het al mooi, een prijs te winnen. Prijs, hè? Oh ja, ja, nee, die wil het doen. Heren, je praat nog even verder. Dit wie biedt voor meer informatie. Volg ons op Twitter, zorg op uw Facebook-site vanzelfs, moet ik zeggen. En dan wensen wij hem een hele noffelijke verder.